Ik ben Hidde Knops, 23 jaar en ik woon hier in Mijl. Ik ben prins van Kieverloot uit Mijl. In het dagelijks leven ben ik leerkracht op school, op de basisschool hier in Mijl van groep 7. En ik heb 24 kinderen in de klas zitten. Waar is het toch gezellig? Vastelovend is voor mij eigenlijk een groot feest eigenlijk, met allemaal bekenden en kamerui en gewoon het samen zijn en het op stap gewoon met kamerui en het gewoon gezellig hebben. Want vanaf de 11e van de 11e zijn wij helemaal los. Van onder en de vuur tot boven op de kop weer het gedos. Ik werd op een donderdagavond door de voorzitter van de Kieverloot, Rudy Gommers, werd ik gebeld. En die vroeg of de week daarna een keer dit jaar om een keer langs te komen om het een keer te hebben over de summer kick-off, omdat hij er ook veel in regelt. En toen begon ik al een beetje te denken, dat was rond half november, kreeg ik al een beetje een vermoeden van het zou zomaar eens kunnen zijn, hoe ga ik reageren als hij nou zou vragen of ik Prins Carnaval zou willen worden. En die week later was het zover en ik kwam bij Rudy op de koffie en die vroeg, de eerste vraag die hij stelde was, wil jij Prins Carnaval worden dit jaar? En dan gaat er heel veel deur in, ben je even de weg kwijt en op een gegeven moment, voor mij was de keuze in ieder geval al snel gemaakt en hiertussen natuurlijk nog gewoon veel overlegd. En toen hebben we er samen besloten om dat samen te gaan doen, dus Vastelovend is de druk, kom eens nu weer op van vastelovend werk, haai hem in de kop. Ja, er worden zoveel vragen gesteld en van tevoren, voordat ik gevraagd werd, had ik niet echt het idee dat er al veel gebeurde. Maar naarmate dat dichterbij kwam met Prinsenbal en zo, was het echt zoveel vragen en opmerkingen dat ik kreeg en dat het toch wel af en toe lastig was om het geheim te houden, ja. Want vanaf de 11e van de 11e zijn wij helemaal los. Van onder en de vuur tot boven op de kop weer het gedos. We vliegen en Het meeste kijk ik toch uit naar het bezoek en de school en de basisschool. Dus hoe enthousiast de kinderen natuurlijk weer zijn. En daar heb ik toch eigenlijk 4 weken mee gewerkt. En die waren hartstikke enthousiast, de rest van de school ook. En ik loop me dan geen verrassen. Genreken of dicté, vastelovend, dat geef ik jullie mee.